Hey, welkom terug bij Karin's Papercraft. Welcome back, thank you very much for watching. Wat leuk dat je bekijkt, dankjewel. In today's video you can learn how to make this cute gift box for Tealights. Vandaag kun je zien hoe je dit schattige doosje kunt maken om theelichtjes in te verpakken. Nou, als je nieuwsgierig bent, blijf kijken, dan laat ik je zien hoe je het kunt maken. If you're curious, keep watching and I'll show you how you can make a box like this. You can see that I've also added a cute little label. I'm calling this a little booklet tag. Je ziet dat ik ook een leuk klein boekjeslabeltje heb toegevoegd. Aan het einde van de video staat een link. Dan kun je zien hoe je zo'n labeltje kunt maken. And there's a link to how to make a little booklet tag like this at the end of the video. But first let's do the box. Vandaag gaan we dus het doosje doen. Eerst maar even kijken wat je daarvoor nodig hebt. First let us see what you're going to need. Two colours of ink, bumblebee and cinnamon cider. I've used the jar of flowers. And you're going to need a piece of cardstock. Een stukje kaartkarton. Dit is crushed curry. En natuurlijk heb je ook theelichtjes nodig. And of course you need tea lights as well. To put in the box, om in je doosje te doen. Het doosje is groot genoeg voor zowel Yankee Candle als voor Bolsius theelichtjes. So the box will hold Yankee Candle as well as the Dutch tea lights by Bolsius. From the jar of flowers I'm taking the sunflowers. Ik gebruik de zonnebloemstempel op een D-blok, on a D-block. Here they are. And I'm going to stamp in a pattern. Ik ga in een patroon stempelen. En ik stempel dan om en om in die twee kleuren. And I'm going to alternate between the two colors. Je kon zien dat ik tussendoor mijn stempel steeds schoonmaakte. You could see me clean my stamp in between. Now we're going to do the scoring. Nu gaan we dan het rillen doen. En met de lange zijde boven, with a long side top, you are going to score at, let me get my notes handy, even aantekeningen erbij. Right, your first score line is at 3 inches, op 3 inch. Then at 4 5/8. Then 7 5/8 and 9 1/4. Dus 3 inch, 4 5/8, 7 5/8 en 9 1/4. Dan keer je hem zo, quarter turn like this. Then you score at 1 inch, at 2 5/8. And at 4 1/4. Dus 1 inch, 2 5/8 en 4 1/4. En alle maten staan op mijn blog. All the measurements are on my blog. Okay, then we're going to do some folding and burnishing. Now this is cardstock, so you need your bone folder. Dit is kaartkarton, dus je hebt je vouwbeen nodig om je vouwlijnen even mooi na te lopen. Dat je mooie, scherpe vouwlijnen krijgt. You want crisp score lines. Dan moeten we wat gaan knippen. Of course, there's some cutting involved as well. The narrow bit is your glue flap. This narrow bit is your bottom. So if you keep the narrow bit to the right, this is your bottom. Als je dat smalle deel rechts houdt, kun je meteen zien waar de bodem zit. Nou, die knip je recht omhoog. En dan ik ga eerst even wat tear and tape erop zetten. I'm going to put tear and tape down to start with, because there's a really tiny glue flap. Dus een hele kleine plakflap. En dan krijg ik een mooie rechte rand. And I get a nice straight edge later on. Zo. Kijk, als ik nu schuin inknip, when I wedge now,
the wedge can go all the way. Here you wedge as well, for the time being. Now, you've got these two smaller flaps and the larger flaps. Nou, de smaller flaps je wedge. Je hebt dus twee van die kleinere flapjes, die ga je schuin inknippen. Dus dan ziet je bodem er zo uit. This is what your bottom looks like. Dan gaan we de bovenkant doen. We're going to do the top. And again, there's 1, 2, 3, 4 score lines. Weer 4 van die rillijnen. En ik knip je gewoon recht omhoog tot aan de tweede rillijn deze keer. And you cut them up straight as far as the second score line this time. At the bottom bit we did it until the first score line. Bij het bodemdeel deden we tot aan de eerste rillijn. En deze knip je er ook zo gewoon af. Kijk. Deze twee maak je wat korter en die knip je schuin in. So you shorten these two. You can cut along this score line. And you wedge. Dus je knipt langs die vouwlijn en dan knip je een beetje schuin in. Deze knip je er helemaal af. You remove this one entirely. It helps if you fold back that flap. Het helpt als je dat flapje even terugvouwt. En dan kun je met je schaar er goed bij. Then your scissors will be able to reach. And there it's off. This is going to be the lid. Dit wordt het dekseltje. En dan moet je een heel klein beetje schuin inknippen. And you just wedge it really a tiny bit. That should do it. Je moet nog een klein beetje tear and tape erop zetten. Allereerst hier zo. So, first of all here. And there. Now, this flap, which is in between these two, is the front flap. Dat flapje dat ik je net liet zien tussen die twee andere flapjes in, dat is de voorkant. Daar zet je het tear and tape in een U-vorm op. You put tear and tape down in a U-shape. And this is going to be your back. Dat wordt de achterkant. Daar hoef je alleen maar 2 streepjes langs de zijkanten te zetten. This only needs just 2 tiny strips along the edge. That's all the glue that you need. Meer plak heb je niet nodig. Nou, dan ga je zo even de plak goed aanduwen. You make sure you'll tear and tape it here as well. All you have to do now is fold over that half of your box. You remove the paper backing. Je haalt er die achterkant af. Je vouwt de bovenkant eroverheen. You fold down the front. With your bone folder, press down on your glue flap. Then you can put the bottom together. As I said earlier, this is the back flap. You're going to do that one first. So you push in your side flaps. Then you remove. This is a bit tricky because it's tiny flaps. Je haalt er dan die papiertjes af. Gaat een beetje moeilijker, want het zijn zulke kleine flapjes. En ik probeer ook nog mijn handen niet helemaal in beeld te hebben. And of course I'm trying to keep my hands out of the way as much as I can. So, you just fold over this flap and make sure that your sides align. En je zorgt ervoor dat die zijkantjes mooi recht zijn, daar zo. Nou, en dan kan je de voorste flap eroverheen plakken. Then you can stick down the front flap. Ook weer de zijkantjes mooi recht aan laten sluiten. Zo, even aanduwen. Press down. And then you're ready to put your tea lights in. En dan kun je de theelichtjes erin doen. Nou, die Yankee Candle theelichtjes hebben zo'n voetje. The Yankee Candle ones have got little feet. So what I do is I just put them in back, bottom to bottom, like this. Then the feet aren't in the way. Dan zitten die voetjes niet in de weg. En dat scheelt net dat kleine beetje ruimte. And it does make a bit of difference for the space. And then you can close your box. And there you have it. Right, all I have to do now is attach my little label. Ik hoef alleen maar even dat kleine labeltje eraan te hangen. En daarvoor gebruik ik dan dit lint. Ik moet wel zeggen dat dit niet meer in de collectie is. This is no longer available. But there was one which would be suitable as well. Er is ook een lintje dat ook wel geschikt zou zijn. This is the faux suede trim.
Dat is het Sky sierband. Dat is nog wel verkrijgbaar. This is still available. But ik heb hier nog van. I have some of this left, so I'm going to use it. Now then, from this end, you push it through from the bottom towards the top. Zo. Leg je doosje erop. You put your box on. Put your ribbon over. Lintje er overheen. Dit wordt fiddly. Okay, then you put your, oh hang on, this is how I did it earlier and this works best. So you put your left over the right and then you pull tight, you tie a bow, je maakt een strikje. Ja, dat is mooi zo, want dan, ik wil dus de lusjes bovenaan hebben en die eindjes onderaan. I want my loop at the top and the dangly bits at the bottom. This is how it works best. Just cut. And I'm using my cigarette lighter to make sure the ends don't fray. Zo, maar heel even lang. Just tiny. Just touching your... Okay, tighten that. And there you have a nice present with a beautiful tag. Je hebt een leuk cadeautje met een heel mooi labeltje eraan. Well, that's it for today. If you enjoyed my project, please like it and subscribe to my channel. Dat was het voor vandaag. Als je het leuk vond, geef me dan een duimpje en abonneer je op mijn kanaal. Oh, and don't forget to watch the suggested videos here. En vergeet ook niet te kijken naar de voorgestelde video's. Nou, dankjewel voor het kijken. Thank you very much for watching and see you. Bye bye.